Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik hoop dat jullie leuk Oké. Zakken. Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag gaan we weer een nieuwe video opnemen. Ja, wij gaan zeg maar leuke dingen doen zoals slime testen, whatever, allemaal dingen. Aan de vinger. Klik zeker even op het duimpje hier beneden. En de abonneerknop hier beneden. Belletje. Op het belletje. Dan kan je nooit de video missen en dan heb je gewoon een leuk belletje. Ja, zo dring. En dat duimpje is gewoon... Ja, dat duimpje is leuk. gewoon leuk. Dat helpt ons. Ja. Goed zo, dankjewel, doei. Ik bedoel, we gaan beginnen. Ja. Nou, wat wij gaan doen dus vandaag, wat zij net al zei, whatever, slijm testen, dat gaan wij dus doen. Dus wij gaan nu de slijm pakken en de slijm testen. Dus ik ga even het uitvoeren pakken, ja? Dit is haar stuk, dit is mijn stuk. Gewoon even afnemen. En kijk, we doen er ook crème in. Dat laat ik wel even zien. Ik Albert laat de crème Heijn. niet zien, alleen... Kijk, hier zien jullie het. Dan ga ik het nu in elkaar kneden. Maar jullie zien het zo wel, want ik ga het hier op de tafel leggen. En dan zien jullie het vanzelf op de tafel. Dus ja. Geniet lekker van deze video. Oh fuck. Geniet lekker van deze video, mensen. Ja. Shalak. Wow. Dat zou er echt heel cool uit. Ja, basically. En ja, sorry mensen dat we zo gek doen, maar we zijn echt enthousiast over iets en ik weet ook niet waarom. Misschien dat we morgen nog logeren of zo. Nou, we zijn gewoon heel erg blij, denk ik. Ja. We hebben een hele leuke dag gehad. En het is nu al... En zoals je ziet, net lekker gezwommen. Ja, we gaan zo misschien weer met water spelen. Ik weet het niet, misschien wel. Ja. Als het mag van mijn moeder. En mama. Ja. Mogen we straks nog met water? Hallo? Mogen we straks nog heel veel met water? We mogen wel met het water hoor. Oké, dit wordt dus een slangetje. Kijk, Iemand en komt dat- op mijn benen! Zo ziet het er van erbij uit. En er zitten dus heel veel glitters in, zoals je ziet. Ja, de Orbi zit er ook heel alleen allemaal. Ja, maar al die orbs die zijn dus compleet, hoor je. Nee, zo kunnen ze het niet zien. Wat verdorie! Zo. Nou, poeptelefoon dat je bent. Nou, ik ga er weer wat zelf bij. Zalf, dat helpt dus echt om het lekker zacht te maken en fluff. Nou, Elen! Zo ziet het zalf er dus van dichtbij uit. Dat is mijn crème, hè? En mijn crème, ook mijn dus. Echt hoor. Is toch ook voor mij? Is toch ook naar huis? Toch? Maar dat crème, dat heb ik even nodig, want dat crème dat helpt een beetje fluff te maken. En we gebruiken echt niet veel. We gebruiken maar deze mini beetje. We hebben nu nog maar 2 spuitjes gebruikt, allebei. Mag bij die hond gewandeld worden? Ja, stapje. Deze video is echt verkeerd, maar ja. Dit gaan we gewoon niet online zetten. Jawel joh. Niemand gaat er toch kijken. Dus Jawel, kinderen uit mijn klas, weet je. dan ga je weer zeggen dat ik zo... Auw. Hoezo? Ik kom pas na de zomervakantie weer bij hun hoor. Ik weet niet. Dan kan ik het misschien nog steeds zeggen. Maar ik zeg gewoon, ja, het is mijn beste zus forever.
Nee, grapje. Nee. Dan maak je van die stomme grapjes. Sorry hoor, je bent gewoon mijn nichtje. En dan zit daar met te kijken. Bijna was het weg. Ellen. Holleman. En Isabel Holleman. Oké, volg even Ellen Holleman. Waar ik dus nu op video's, waar ik dus nu een video mee aan het maken ben. Ellen Holleman. En abonneer ook even op Isabella Holleman, want Isabella Holleman natuurlijk de topste dochter ever van Ellen Holleman. Dat is water. Dan is het limonade. Nee jongens, het plakt wel een beetje van die zalf, maar kijk. Ik heb er vast te veel in gedaan. Dan ga ik het nooit meer doen. Het blijft mij slijmen. Heb je spijt dat je hebt gezegd dat ik hem mocht hebben? Nee, niet echt. Oh, ligt vast. Plakt veel te veel, joh. Poepsjes. Ja, oké. Gaan we nu iets anders doen? Dan gaan we even wat drinken. Dranken. We gaan even wat dranken. Ja, wat dranken, ja. Wat gaan we dranken? Ja, we gaan wel steenpuur schrijven welke ik wil en welke jij wil. Nou kijk, wij zijn dus best sistera's van forever. Best sistera's. Ja, we zijn gewoon best sistera's. Van de straat. Ja, Je weet het niet is mijn wat- buurmeisje. Je weet niet of het een sister is, maar weet je niet. Het is mijn half niet. Je weet niet dat het sistera is. Het is mijn hele nichtje, maar dat weet ze niet. Nee joh. Ja, cadeau. Maar ik zie jullie weer bij de volgende video, denk ik. Nee, we gaan nu wat dranken. Ja, we gaan wat dranken, maar niet bij waar we bij zijn. Dranken. Nee, misleid. Nou, wij gaan dus even wat dranken. Ja, en we gaan wel laten zien wat we gaan drinken. Moet dat nou? Ja, Nee. natuurlijk. Nou, ik zie jullie weer in de volgende video met waaksprong. Ja, allemaal leuke dingen. En ik zie jullie morgen ook wel, denk ik. Want morgen gaan we weer video's opnemen. Dan gaan we ons dag laten voorspellen. Dus ja, ik zie jullie weer in de volgende video. Ik zie jullie in de volgende video. En mijn beste sister is hier gewoon. En morgen zie je mijn beste sister ook weer. Ja. We gaan morgen natuurlijk Logeren. beste sister. En dan gaan we ook morgen met dus luisteren, dus daar maken we natuurlijk ook Oké. een video van. Oké, je bent echt mijn beste sister. Oké, nou ik zie jullie weer in de volgende. Ik zie jullie weer in de volgende video. Ja. Ik zie jullie weer in de volgende video. Ja, en ik zeg lekker. peace. Peace. Doei. Leuk dat jullie er waren.